Ik hier in deze eerbiedwaardige zaal, niet alleen als president, meneer voorzitter, maar ook als een burger die zijn verantwoordelijkheid tot het einde draagt. Als iemand die met het vertrouwen van het volk heeft mogen dienen en die dat vertrouwen op 16 juli aanstaande zal overdragen aan de nieuw gekozen president. De verkiezingen zijn achter de rug. Het volk heeft gesproken en zoals het hoort in een democratische rechtsstaat buigen wij ons voor de wil van het volk. Meneer voorzitter, ik begin met het uitspreken van mijn oprechte felicitaties aan mevrouw Jennifer Geerling-Simons, die door dit parlement is gekozen tot de volgende president, de eerste vrouwelijke president van de Republiek Suriname. Tevens feliciteer ik de heer Gregory Rusland, de nieuw gekozen vicepresident van de Republiek Suriname. Ik wens haar vicepresident Gregory Rusland en hun nog te benoemen team veel wijsheid, kracht en standvastigheid toe in het besturen van ons mooi land. Meneer voorzitter, het pad dat voor hen ligt is niet eenvoudig. Het is een pad dat wij allen samen moeten bewandelen. In eenheid, met respect voor onze verschillen en met liefde voor het land dat ons allen toebehoort. De afgelopen 5 jaar, meneer voorzitter, heb ik samen met mijn regering het land gediend met alles wat ik in mij had. Met toewijding, met overtuiging en met een diep besef van verantwoordelijkheid. Het was geen gemakkelijke periode. We hebben heftige stormen doorstaan, economisch, politiek en sociaal-maatschappelijk. We hebben inderdaad allen te maken gehad met internationale economische crisis, de COVID-19-pandemie, met interne politieke verdeeldheid en ook met de uitdagingen van een steeds veranderende geopolitieke wereldorde. Meneer voorzitter, maar we hebben ook momenten van trots beleefd als natie. Momenten waarop we als volk hebben laten zien dat we veerkrachtig zijn. Dat we niet buigen voor tegenslag. Dat we ondanks alles blijven bouwen. Dat we onze economie weer op het pad van herstel hebben gebracht door fundamentele hervormingen, maar wel met zware offers. Meneer voorzitter, echter ben ik mij er ook van bewust dat niet alles is gegaan zoals was gehoopt. Er zijn beslissingen genomen die achteraf gezien liever anders hadden gekund. Er zijn verwachtingen gewekt die misschien niet altijd volledig zijn waargemaakt. En daarvoor nemen we onze verantwoordelijkheid. Want leiderschap is niet alleen het claimen van successen. Het is ook het erkennen van tekortkomingen. Meneer voorzitter, we zijn een volk dat voorkomt uit vele culturen, uit Azië, Afrika, Europa en ons eigen inheemse bodem zelf. We zijn een mozaïek van culturen, talen, religies en tradities. En die diversiteit, meneer de voorzitter, daar ligt onze kracht. Die kracht is echter niet vanzelfsprekend. Ze vraagt om onderhoud. Ze vraagt om dialoog. Ze vraagt dat we elkaar blijven zien, niet als tegenstanders, maar als medebouwers van een gedeelde toekomst. Ik neem ook een moment om mijn dank uit te spreken aan mijn staf, de ambtenaren, de militairen, de politie, de leraren, de verpleegkundigen, de boeren, de ondernemers, de vakbondsleiders. Aan allen die vaak in stilte dit land draaiende hebben gehouden. Aan mijn dierbaren die mij hebben ondersteund in goede en moeilijke tijden. Maar bovenal aan het volk dat mij het vertrouwen heeft gegeven om dit ambt te mogen bekleden en het land uit de verschillende crises te leiden.
Voorzitter, ik hoop dat men mij niet alleen zal herinneren om de beeldvorming die in het heetst van de strijd is gecreëerd, maar om mijn inzet. Op de momenten waarop ik heb geprobeerd te verbinden, op momenten waarop ik geprobeerd heb te beschermen, dat was ons dierbaar, meneer voorzitter, leden van het GAG College. Laat het ook gezegd zijn dat macht tijdelijk is, dat glamour vergankelijk is, maar de dienst aan het volk is eeuwig. Meneer de voorzitter, over enkele dagen neem ik afscheid van het hoogste ambt met nederigheid, meneer de voorzitter. Maar ik blijf dienaar van dit volk. Mijn liefde voor Suriname kent geen ambtstermijn. En ik zal mij blijven inzetten, op welke manier dan ook, voor de vooruitgang van dit land. Straks als gewone burger, als uw collega volksvertegenwoordiger, maar ook als getuige van een volk dat zijn weg zoekt in de wereld. En ik roep de gekozen president, de gekozen vicepresident en de straks nieuwe regering op om met open vizier te regeren. Om niet te regeren in wrok en verdeling, maar om te bouwen aan vertrouwen. Om te luisteren naar de stem van het volk, ook al is die kritisch. Om recht te doen aan de belofte van democratie en niemand uit te sluiten. Meneer voorzitter, tenslotte richt ik ook enkele woorden tot hen buiten dit gebouw. Aan het volk van Suriname zeg ik, blijf waakzaam, blijf betrokken en vooral blijf geloven in de kracht van ons land. De toekomst van Suriname ligt niet in handen van één persoon of één partij, maar in handen van ons allen. Laten we bouwen aan een samenleving waar rechtvaardigheid, solidariteit, liefde voor elkaar en nationale eenheid centraal staan. Voorzitter, ik sluit af met een gebed, niet in de vorm van religie, maar in de vorm van hoop. Mogen Suriname het land zijn waar onze kinderen veilig kunnen opgroeien, waar ouderen met waardigheid kunnen leven, waar verschillen geen bedreiging zijn, maar een bron van rijkdom, waar leiders dienen en het volk regeert. Mogen de zon van rechtvaardigheid blijven schijnen over onze natie. Nogmaals wens ik namens de regering mijn hartgrondige felicitatie uit te brengen aan de gekozen president en de gekozen vicepresident. En ik feliciteer ook het parlement en het volk van Suriname. Sanang, we love you. May God bless you all. Dank u wel. Dank u wel, president.